Het is de prins Nick de Ieste. De Prinsengarde, kom hier vallen. Wat ook opvalt, vind ik trouwens, Hans, is het aantal gaten in de optocht. Niet of nauwelijks aanwezig in Heerlen. Het werd heel strak geregisseerd, begreep ik. Ja, dat zit te luwen. Even de camera natuurlijk niet. Maar een stukje hierop werd dat flink doorgeduid. En ik moet zeggen, hoe 4 stunden is ook niet zo wied op het einde. Het is redelijk in het begin van de optocht. Ze komen de orkestroot af vanaf het Bekkerveld. En dan komen ze bij de druppel. Hey, de orkestroot in Bios. En dus zit het nog redelijk dicht bij hier. Gelukkig dat jullie in Limburg niet hoeven te vermoeien met die leuker. Tot ziens toe, het internet radio Limburg Express. ...24 uur per dag. Vaste muziek via internet. Livery van Heerlen, goeiemorgen! Kom simpel in! Lekker met z'n allen